Hey, alle fans, alle mensen die gewoon naar dit programma kijken, alle supporters. Ik groet, mijn naam is Plasmaster DJ Gilly en ik zit vandaag met een hele leuke, jonge, talentvolle dame. We hebben in de vorige programma's gehad Emily, Candace en Tekisha. Maar vandaag zit ik met Nilem Matadin. Nilem Matadin. Hoe gaat het, Nilem? Alles goed? Goed, Kiri, met jou? Ja, het gaat goed, gaat goed. Ja, dankjewel dat je me hier vandaag hebt geroepen. Ja, ik zei van, hey, luister naar de mensen die me appen en chatten. Ik zeg, rustig hoor. De mensen zeggen van, hey, we hebben een Javaan gezien. We hebben een Indiaan gezien, een Creoolse dame. Hoe zit het met de Hindustan? Ik zeg, hey, maar dan wacht even. Nou, weet je, die mensen, weet je. Maar het is wel leuk dat jullie het blijven volgen en dat jullie alert zijn. Maar je weet, Splashmaster DJ Gilly, als we praten over Sranantaki, dan praten we over Alamang, Alasranamang, Wispejude. Je komt sowieso in contact met Sranantaki als je je bezighoudt met entertainment en met muziek. En daarom hebben we vandaag hier de talentvolle Nilem. En Nilem gaat ons vertellen hoe zij Splashmaster DJ Gilly kent. Dat wil ik eerst weten. Zo, het is wel leuk. We hebben elkaar ontmoet via Kimisland. Klopt, Kimisland. Kimisland, ja, ik zat ook in Kimisland. Ik zat samen met nog 2 anderen in de Royal Girls Band. Dat is dus zeg maar 3 meisjes die... ik was denk ik 11 jaar. 11, 10, 11. 10, 11 denk ik, ja 10, 11. En we deden dus een beetje entertainment voor kinderen die jarig waren. Dus, klopt. jij hebt ons muziek gegeven. Klopt. Ja. Het was een hele mooie tijd. Ze waren echt jong. En het was echt mooi om te zien. Het was Kimisland natuurlijk, ja. En ze is nu gaan groeien. Ze is verder gegaan. En ik ben blij dat je dus toch nog wat hebt gedaan. Want ik zag je als een kleine popster. Weet je, zo, en je zong altijd mooi. Sowieso. Dankjewel. En nu zing je in een bandje of zo, toch? Klopt, ja. Ik zing samen met de boys van Freestyle. Ik maak er deel uit van. En we hebben zowel nationaal als internationaal shows gedaan. We zijn naar Nederland geweest, we zijn naar Guyana geweest, naar Curaçao. Dus ja, ik ben zo een beetje bezig. En Freestyle is een Surinaamse formatie? Het is een Surinaamse formatie, uitsluitend Hindoestaans, maar we zingen dus ook gewoon van alles een beetje, ook. Oké, dus je ziet het, er zijn bandjes, we horen misschien niet, de mensen die weten, maar ik wist het niet dat er maar wat Curaçao, wat nog meer? Nederland, Guyana. En dat is top. Kijk, als Surinaamse artiesten buiten Suriname gaan, is het toch altijd leuk. Hoe heb je dat ervaren? Voor mij was het een hele grote uitdaging, omdat ik dus niet had gedacht dat ik naar het buitenland zou gaan, maar dankzij Avinash Harpal heb ik dus de gelegenheid gehad, hij is trouwens de manager van de band, om ook shows in het buitenland te doen en dat betekent voor mij heel veel, want ook om te zien dat je daar zoveel fans hebt, het motiveert je alleen om gewoon verder te gaan en ja, gewoon je bezig te houden met muziek en jezelf te ontwikkelen, zodat je meer en meer kan geven. Dat is top. Ik weet zeker dat de mensen willen weten, maar wat zingt ze? Hoe gaat ze zingen? En heb je eigen producties? Ik heb 1 op mijn naam. Dat is Zindagi. Het is Engels-Hindoestaans. Oké. En ik heb wel 1 nummer in 3 talen. Dat heb ik dus niet zelf geschreven. Het is een cover van 3 verschillende nummers. Engels, Javaans en Hindoestaans. Engels, Javaans en Hindoestaans. Dus Engels, Javaans en Hindoestaans? Ja, klopt. Oké. Ja, dus dat heb ik ook. En voor de rest heb ik heel veel covers. Ze kennen me als dat meisje die veel covers zingt, sorry. Maar de reden ook, dus de reden daarachter is ook omdat ik veel, ja, ze vragen me elke keer van, kan je dit niet zingen, het staatje en dit en dit en dit. Dus ook om hun blij te maken zing ik elke keer ook covers. Maar het is ook, ik ben ook van plan om te schrijven. Ik heb een aantal nummers geschreven, maar ik wil er echt gewoon nog meer tijd aan geven om het echt tot een mooi product te maken. Oké, dus dan gaan we jullie niet langer in de spanning houden. Dan, want ik wil ook weten, maar ik ga een beetje lastig doen. Je hebt zo net gezegd, Javaans, Engels en Hindoestaans. Ja, klopt. Zou je ons een schets kunnen geven van die track?
Het heet Love Anthem. Het is het nummer van Bryan Adams. Everything I do it for you. Lego Lilo. En Suride Akio. Ik ga een klein stukje laten horen. Maar ik wil wel Javaans in die staan zijn een beetje Engels. Het is niet te klein, niet te kort. Engels is me al bekend, dus ik ga gelijk beginnen. Ja, gelijk met Javaans. Doe maar. Oké. La galila atiku yung tapachan kanggo sliramu tapas rake apananeng salawase aku meluae. En dan ga ik naar het Hindoestaanse. होते में छुप के देख रहे थे चांद के पीछे पीछे थे. Ja, dat is het een beetje. Dus je hoort het, hè? Hindoestaans, Javaans. Voor mij lijkt het een beetje op hetzelfde. Misschien omdat het één stemkleur is. Het zijn dezelfde akkoorden enzovoort. Vandaar dat het zo mooi matchte. Dus ik heb, dankzij dat lied heb ik ook een heleboel Javaanse fans. Dus, en zij ook vragen, wanneer ga je weer een ander Javaans nummertje zingen? Want het staat me, vinden ze. Dus voor hun zal ik zeggen, het is onderweg. Oké. Het komt eraan. Dus je hebt het gehoord, ze doet Javaans, Hindoestaans, Engels. Doe je ook Surinaams? Ik kan een beetje van Faluma. Faluma? Ja. Maar Surinaams, nou ja, ik kan het wel. Het is niet dat ik het niet kan. Maar ja, ik kan het wel zingen. Maar het is niet dat ik willen jullie Faluma horen? Willen jullie Faluma horen? Ik wil Faluma horen. De mensen willen ook Faluma horen. Ik hoor ze zeggen, ja, Faluma. Okay, je mag gewoon, krachtig hè, gewoon uit jezelf, gewoon boem, doe dat ding. Oké. Mama ye duna, mama ye duna, bakawafi duna ye duna. Oké, ik ben de tekst vergeten, maar als ik het voor me heb, dan kan ik het wel. En Faluma? Paloma ding ding ding, yamalama ding, boku ejana, kapasi ejana. Dat is het. Ik moet echt die tekst van me hebben. Ik weet het als zuster Achie nu kijkt, ze zegt van mijn pokoe, Faluma. Kijk, Faluma is een pokoe die het echt heeft gemaakt. We hebben ik weet niet hoe de situatie is, ik weet niet wat er is gebeurd, als die pokoe is verkocht of als ze het samenwerking zijn aangegaan, maar Alison Hines of zo heeft die pokoe ook gedaan in Trinidad. En het heeft miljoenen views en wereldwijd. En jij die doet die pokoe ook. Ik heb ook bepaalde bandjes gehoord. Dus het is een Surinaamse pokoe die... Het is eigenlijk gewoon een Surinaamse ding. Die we toch mogen zeggen van... Ai. Als ik naar memes kijk op Facebook en je hebt die... verschillende Caribische landen en ze draaien, ik zag een meme en ik vond dat ook echt geweldig van mensen uit Guyana die shared het, mensen uit Trinidad die shared het en ze werden Suriname en dan zag je Paloma en dan zag je alle Surinamers, dus ik vond dat ook mooi van een Surinaams product en het gaat wereldwijd. Dat is gewoon prachtig, vind ik. Dat is geweldig, want ik had het ook gecheckt en ik had wel gezien dat ze erbij had vermeld dat het een Surinaamse roots is. Ja. Dus dat vond ik wel top van Alison Hines. Oké, ik ken een pokoe van jou. Je kent een pokoe? Ja. Ik ken een pokoe van je. Ik was ergens, ik weet niet meer waar ik was. En je zong en ik was van, hey, dit lijkt op een Surinaams nummer, maar voor mij in het Hindoestaans gedaan. Ik kan niet meer op die track komen, maar die pokoe vond ik persoonlijk echt mooi. Is het van Mama Isa of zo? Mama Isa. Maar in het Hindoestaans of zo? Oh, Miriam Makeba. Of Miriam Makeba, no? Ja, er is een Hindoestaans nummer. Nee, het is gezongen door Miriam Makeba. Dit is een artiest uit Afrika. Oké. En Indiërs hebben dus een eigen versie van gemaakt. En ik hoorde dat lied, ik hoorde het Hindoestaans lied. En mijn vader zei, nee, het is eigenlijk geen Hindoestaans lied. Het komt uit Afrika. Door de welbekende Miriam Makeba. En ik besloot toen om dat lied te gaan zingen. En het is mooi en iedereen kent het eigenlijk. Ja, maar ik ken het van jou. Ik heb jou het horen zingen en ik was van, what?
Ik ken dit lied, maar zie je, ik dacht Suriname is Afrikaans. Het is Afrikaans, ja. Ja, ik weet dat de mensen... Swahili, is Swahili. Swahili, ja, die is het. De mensen vragen me welke. Oké, ik zal het laten horen. Oké. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Ningekuwa maliwe, ningekuwa tata. Nashindwana mali sina we, ningekuwa malaika. Jammer. Toen ik het hoorde was ik wel... Hey, weet je... Ik hoop dat een paar mensen het voelen. Ik denk wel dat ze het voelen. Laat me het goed zeggen. Ik weet dat jullie het voelen. Bijna wil ik zeggen... Ik weet dat jullie het voelen. En ik ga op aparte dingen. Wanneer ik iets anders hoor dan normaal... Ga ik erachteraan. En dat is deze track die ze net heeft gezongen. Hey iedereen, ik ben Nile Matadin en ook ik was de gast bij Sranataki 10. Een shout-out naar DJ Giddy en deze is voor jullie. Malaika, nakupenda malaika. Pukaro, tum kahau pukaro.